Jullie hebben net gekeken naar Hollywood Hali. En het leuke van die clip vind ik hoe hij als een straatmuzikant daar gewoon op die stoep zit. Dat mensen langskomen. En toen ik dit nummer zelf voor het eerst hoorde, toen kon ik het gelijk meezingen. Nummers waar ik ook vaak mee kon zingen zijn nummers van Dwight Dissels. En ik heb hem gelukkig hier kunnen krijgen. Dwight. Hi Filemon. Hoe is het? Goed. Ik ben echt helemaal ecstatic, opgewonden dat je er bent. Want je gaat zo meteen het worship nummer Draw Me Close To You gaan zingen voor ons, toch? Ja. Waarom heb je dat nummer gekozen om vandaag te doen? Ik ben al een tijdje, eigenlijk sinds januari, dat de Heer op Mart heeft gelegd dat ik echt meer in worship me daarin moet gaan verdiepen. Mm-hmm. En dat daar eigenlijk mijn talent eigenlijk het beste tot uiting kan komen. En daar ligt mijn hart eigenlijk om Gods hart te raken. Ja. Dus vandaar dat ik het nummer heb gekozen. Ja, want je hebt vorig jaar, in 2010, heb je het album If I Had Not Believed uitgebracht. Ja. Als je naar dat album kijkt, hè, en naar dat thema, wat wilde jij mee zeggen, If I Had Not Believed? Het komt eigenlijk voort uit Psalm 27, waar David eigenlijk zegt van, oh, als ik niet had geloofd, om de goedheid van God in dit leven te zien. Want vaak denken we dat we pas als we dood zijn, als we in de hemel zijn, dat we dan de goedheid van God zullen zien. Maar God wil ook dat we nu hier op aarde een goed leven hebben. En je kan door de zorgen van het leven kan je soms je focus verliezen. En het geloof verliezen dat God nog steeds in staat is om voor jou een verandering te brengen. En dat is eigenlijk de boodschap die ik met mijn cd wil brengen. Dat God nog steeds, als je maar gelooft in Jezus, in staat is om een omkeer te brengen in je leven. Oké. Wat was er met jou gebeurd als je niet had geloofd? Als ik niet had geloofd... Hoe was je leven dan nu geweest? Ik denk dat ik nog steeds met maskers op zou lopen, maar anders voor zou willen doen dan dat ik daadwerkelijk was. Dus echt een beetje die... Ja, want vroeger ging ik al met mijn vrienden... Ja, vroeger was ik echt stoer. Maar ik ging dus met mijn vrienden om, ik rookte, ik dronk bier terwijl ik geen bier lustte. Dus ik ging eigenlijk mee met de flow, maar die flow die voelde ik eigenlijk niet. Maar ik deed mee om maar met de massa mee te gaan. Maar nu, sinds ik Jezus heb ontmoet en eigenlijk hij in mijn leven is gekomen, heb ik gezien dat je jezelf kan zijn. En dat hij je eigenlijk een identiteit geeft, waardoor je anderen ook eigenlijk kan helpen met hetgeen wat jij in het verleden hebt meegemaakt. Dus eigenlijk wat jouw pijn heeft gedaan, dat kan eigenlijk tot zegen zijn voor de ander. Dus dat is wat ik... Ja. En als je naar je album kijkt, If I Had Not Believed, wat is je favoriete nummer op het album? Ik had in de auto hier naartoe erover. Running To You, dat is een van mijn favoriete nummers. En komt dat door de tekst, komt dat door het arrangement? Ja. Wat raakt ja, je? Ja, beide in? Eigenlijk. Het arrangement vind ik ook heel goed gemaakt. Maar de tekst vooral is gebaseerd ook op wat Jezus zegt. Komt het mij, allen die vermoeid en belast zijn, en ik zal je rust geven. En het geeft mij steeds, als ik ernaar luister, geeft mij steeds de rust van ook waar ik er ook doorheen ga. Voel ik me zwak, voel ik me sterk. Ik kan altijd naar Jezus zoeken. Er staat altijd een uitgestrekte hand van God die zegt van ja, kom maar gewoon zoals je bent. Je hoeft je niet anders voor te doen dan dat je bent. Als je moe bent, dan ben je moe. Als je boos bent, dan ben je boos. Als je blij bent, dan ben je blij. Maar je mag gewoon komen bij mij. Dus dat vind ik een van de mooie nummers. Ja, het is moeilijk om over jezelf te vragen natuurlijk. Maar. Ja, maar dat mag. Schaam je wat dat betreft niet. Ja, Dwight, bedankt voor dit leuke interview. Ja. We gaan nu luisteren naar Dwight Dissels samen met zijn gitarist. En die gozer kan echt goed spelen met Draw Me Close To You. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire, oh God. No one else will do. Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find my way. Bring me back to you. Draw me closer. Draw me close to you. Never let me go.
God, I lay it all down again, just to hear you say that I'm your friend, God. You are my desire, yes you are, and no one else, no one else will do, God. 'Cause nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace, oh, help me find my way, bring me back to you, Lord God, Lord God. You're all that I want. Hey. You're all you're all I want. Help me know you are near. Ik ben nooit alleen. Ik ben nooit alleen. Want hij is bij mij. Ik ben nooit alleen. Want Jezus woont in mijn hart. Oh, ik ben nooit alleen. Ik ben nooit alleen. Want hij is bij mij, oh, ik ben nooit alleen. Want Jezus woont in mijn hart, daarom zing ik, yeah. Jesus woont in mijn hart.